Het volgende gedicht heet Klein en het gaat over de actualiteit, hoop ik. Denk, ja, en is zo. Klein heet het. Op een dag is er minder te verdelen. Dan zijn we er met te velen. Dan zal de techniek de overhand nemen om te berekenen wat kan. Want voor de toekomst is geen garantieplan. We weten steeds meer over de aarde. Daarin schuilt een bepaalde waarde. De nieuwe mens wordt geboren. Hij bouwt aan een nieuwe tijd. Zijn hersens pikken op dat wat hij of zij nodig heeft om te overleven in deze strijd. De macht valt uit handen. Zal de wereld in een nieuwe fase belanden. Met een nieuw licht, nieuwe instrumenten, technologie. Dat wat logisch en verklaarbaar is, zal beklijven. Want niemand wil achterblijven. Werkelijk zien en voelen is er bij de mensen die in innerlijke waarheid leven. Macht is iets dat ieder moet afgeven. Een wereld zonder machtigen zou de vrede kunnen bekrachtigen. De verwoesting van de natuur en de hyperintelligentie leert ons weer bescheiden te zijn. Want de geschiedenis zegt ons, een mens met te veel macht is in wezen erg klein.